ik weet niks van het project Before I Die, dat weet ik niet meer. Het spijt me ontzettend. Dit project. En laat dat nou juist niet de bedoeling zijn. Laat het nou niet de bedoeling zijn om stil te staan bij de dood, maar stil te staan bij het leven. De dingen die je wilt en kunt en de wensen die je nog hebt voor het leven. Daar moet het over gaan. Ger van Oort, kunstenares uit de buurt, heeft dit samen met Sylvia Schinkel dit concept eigenlijk naar de pijp gebracht. En de aanleiding daarvoor was het overlijden van een vriendin van hem, Audrey Messac. Zij is in 2013 overleden. Ze is een buurtbewoonster, een hartverwarmende vrouw die in de Savatenpark ook veel kwam. Dus vandaar ook het project hier neergezet. En zij was iemand die heel veel mensen bij elkaar bracht en mensen verbond. En dat is eigenlijk het thema waar dit project met name over gaat. Om mensen samen te brengen. Waarom wachten? Je moet niet de tijd verspillen en noodzakelijke dingen uitstellen. Maar gebruik de tijd die je hebt en schrijf op. Vandaag hier en deel het met de mensen wat je wil. We staan niet voor niks in het Savatenpark ook. Want het Savatenpark is een plek in de buurt, het is de achtertuin van de pijp eigenlijk, waar jong en oud elkaar ontmoet, waar de hele buurt samenkomt. En dat is ook heel erg de bedoeling van dit project, namelijk dat je niet alleen voor jezelf nadenkt en stil in verstilling opschrijft wat je wil, maar ook dat vooral deelt en de verbinding aangaat met elkaar. Want dat is heel erg wat de initiatiefnemers ook willen. En ik wil inderdaad een groot applaus. Dank u wel. Zonder al hun energie en doorzettingsvermogen was het er absoluut niet geweest. Maar namens hen wil ik ook een aantal mensen bedanken. Rini Meijer en haar mannen, zoals ze zijn gaan heten. Rini van Stadsdeel Zuid, die vele deuren heeft geopend. En de mannen die een hoop werk licht hebben gemaakt. Met het sjouwen en verslepen van dingen. Het allerbelangrijkste nu is dat we het nog eventjes wat lokaler gaan maken. En dat betekent op z'n Amsterdams buiten de lijntjes gaan schrijven. En ik zou zeggen, aarzel niet, pak je krijtje en lucht je hart voor je de pijp uitgaat. Hey! Hi. Yeah, precies. Meet all the friends of the people. Oh, yeah. Heb je zelf al wat opgeschreven? Ja, keep the park. Ik ben geheel in al die functie van. Maar ik ben dus niet van het project. Ik ben gewoon beheerder Savatenpark.
En ik probeer de mensen hier te laten lopen in plaats van fietsen. Dus dat is één actie. Dus dan geef ik de kinderen een kleurplaat. En dan hoop ik dat ze tegen hun ouders zeggen, pap, je mag hier niet fietsen. En de rokers krijgen deze afval... Asbak, weggooien. Peuk in de deur. Iedereen moet zich hier thuis voelen en prettig voelen. En als je in iemand anders vuil moet zitten, vind je niet leuk. Dammer. Hoe kom je aan die tekening? Want dit is een hartstikke leuke tekening. Ah, nou. Dat is het juiste moment. Nou, hartstikke goed, hè? Dankjewel ook voor die... Zij is van de beeldleveranciers. En zij is verantwoordelijk voor deze tekening en voor het spannen. Want ik vond het spannen nog helemaal kloppen, of zo. Oké. Okay. Ja. De beeldleveranciers. Daar moet je wezen. Dit is van Ernie, van Ratatouille. Ja, dat vind ik ook leuk.